Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nanasa sa bayo kromo we wato. We spoke def mama sernang. We barodi. Noord gomit zuid, oost gomit west. We speak def mama sernang. We kariko arti de prespartori ina nyunsu fu seranan seipsa. En mis donja so want. Prespari no de programma funu. Sobuso seranan seipsa. De gericht naar de jongeren, de jongwang. Want de bigiwang, de sabif denkba, de sabakoers, maar de jongwang, ete verdwaal ete. Dus dat we takanga de entidemis dan een jongwang jaso. En posmigo moro fara, a jongwang die mis don jaso. Teka durfi tijd, a dekati. Lek fa a president fa kondere a dekati. Da teka dekati taki. Me pot mi serf lek kandidaat voor yepi voor chaserna. En mi hoop taki bun voor jongwang dat we zien dat er na kandidaat die de RR of DR, maar je zorgt dat je stem die ontwikkelen en vooruitgang. En mis do jangan para cash. Barangasa lubia masragamba grantangi taki gimti de baka a ruimte voor die na programma. Maar meer nog ala sranamang voor nikeri gomit albina voor foto gomit Zipa Liwini, me baru een sweet dating bakana of niet jullie programma, maar ook onze diaspora mensen sa etang in Europa, Amerika, Caribisch gebied, me baru een sweet day. En die demi danga masra gambo baka in een programma. En natuurlijk zoals altijd lek fau sabi branga sa tori deftaki, maar meer nog a programma na sarana sa ipsa. Ayo is the news. Ja, na saipsa. Want unfa programma disi, une kosi. Uno danga sandati, want kosi ano mek propaganda. Nee. En te mek propaganda, in meke tapan fasi, pisap tak ai, wins pede charigo, wins de chariga kurtu bakara, ye ableti. Ja, dat we begin zo. Omdat, a parse bedrog, want na demetaki, want na deng epotisma, e gatap TikTok, e gatap sani, e kosi, de creëer een rassenhaat, alla de soort sandati. Ja, en mij persoonlijk ondervinden aan de leven, de goede niet te nagesproken. Want tanga is de dat me tanga want to maf NDP, maar de mijn jitori ko wel afu, isabito. Maar ja want to mino sapse ko beranga ding, if de frigiti kan de moet aan want er planeet no sabi. Maar mi veni tak aparse bedrog. Moest leg a volk uit dat jere no. In a 10 jaar di mirigeri, 10 jaar bakaman kandera, dan ben je de in staat voor een koers die me take over voor 280, 5 en pistor dan no. Precies barangasa lugar. Asasa masragambo taki na belangrijk en presparisan. Posmigo moro fara, luko sa mga burgers refi in het buitenland if mi abemong amay taki. Koval. Een onderwijzeres, een verpleegster, die vluchten het land uit. Waar zal dat aan liggen? Zo. En nu komt het. Goed luisteren. En ik ben blij met zo'n vraag. En ik heb antwoorden voor alle vragen. Toen president Felician heeft overgenomen, de koers heeft gebracht naar 280, 100 US, 400, 100 euro. Hadden ze geen verstand om die man nog 5 jaar te geven. Maar ze hadden wel verstand om te gaan lopen achter een Bouterse. En daar is de fout gemaakt. Want je houdt meer van Bouterse dan jezelf. Ik hou van iemand. Als je verstand hebt van die 82 en je krijgt 6000 toch, als een soejevrouw 6000. Uit 1000 heb je al 300 US. 6 maal 300 US is 1800 US. Is wat je hier krijgt. Iemand die zelf toch, iemand van Gak, die afgekeurd is toch, krijgt 1700 hier. En jij krijgt dan die 1800. Dus je was gelijk aan Nederlandse salaris.
Maar als hij verstand al voor, nee, long baka bouters, dan komt hij weer, dan neemt hij al dat geld mee. En men hoort toch, maar men praat niet over. Men mag nemen, men mag doen wat ze willen. Begrijp je? Dat operatie niet. Dan ga je nu praten over mijnsalers, kan er niet uitkomen. Wel, de inflatie heeft jou bewezen. Begrijp je? Olie is duurder geworden, alles. Maar deze man heeft geen subsidie betaald. Hij zegt van, nee, afschaffen. En ik was ook erachter. Ik kan je beeldbewijs hier laten lezen. De koers kan je loslaten. Hij heeft het ook gedaan. Ik ga je bewijzen. Ik bewijs het. Is geen spelen. Ik ga het bewijzen. Ik ga het bewijzen hoor. Dan ga je zelf zien waar ik zat. En wat er allemaal. Ik heb het niet geplaatst. Kijk hier. Shit. Wie het weggehaald, joh, zie je? Mensen die ik wijs, hebben het weggehaald in mijn telefoon. Dat zijn we zien zitten, waar we spraken met de president van om de koers los te laten. De eerste werkgroep. Begrijp je? Die man heeft geen ene fout. Hij moet opletten met de rest. Bradanga salobi wan. You schrijf je shi. Tak wan koers lek van Masra Gambo taki en amang sa you shi in a clip ook. Et tegi tak a NDP et tek wan koers voor twee tak Masra Gambo. Ja. Pe awan dollar, wan barki US dollar be de gelijk gesteld naar 2 SRD en 80 cent dankzij a regering dat die. Ja. En dan heb Masra tel ting bij de toen government gouverneur voor een centrale bank. Ja. En dan heb je boodschap toe toch? Ja, amabe taki tak te stem. En na seref boskopu we ju baka. Tak nogolas you sting. No wakana sma baka. No wakana rasa had baka. No wakana smade wake kosi. E tak sani los en fast. You know, sabib saying they make their cost, no? Their cost if 1 5 cents. They just want lotto. Dat de kosi voor taki, voor tak lau sani. Want lukuya, if in ting, de instant voor een koers voor 2 tak te oren napu. Dan dat die vergelijk, de scatter alasani. Ja, want me kan want tratori, want brochitori, want vrouw, mino sabi if na eerste vrouw, mim kar of tweede vrouw, of na derde vrouw, mino sabi. Maar een vrouw, ik kon leggen wat tori uit, maar me kon hij mevrouw orispa me kaju even verstaan. Dan in de in staat voor horend napu in 10 jaar is katering. I devalueer rokoma money, i devalueer i broka economie, ja, i make isma e lowe gwa buitenland e go suku fu kan verdien moro. Na juna schuldige, na ju zorgo fasandati, door zijnde you be abi een populistisch beleid. Heeft het volk broed en spelen. Je sabi toch dat je kies den, dat je jiden yang. En zo je kwetje lesi. Na lesi je kwetje jiden, je jong de kon. Vandaag aan de dag, dat de mama, nanga de papa, sdo nanga de sandati in de oso. Dat bijna de nomatak nanga de ching. Omdat zij je leerden, afas van je ino voeden de op je jiden yang. En dat je liep naar de lot over, naar de fati op phone in een ren. Je trouwens je de liep naar lot over. Dat je doen, dat je een paarse bedrog is, doen aan een volle disi. En die na day, vergeleken, dat je een regering disi, in volgende afjari, dat je zorgt dat je economie komt op real. Je 10 jaar lang iets aan gelegenheid. Voor kon een koers voor 2 takten, dat ino man voor horend napu, ino man do noti, smabem ga chotelal voor go bij san bunkopin bijilangarei, ala de san dat die chotelal betron centrale bank, want ino man ga bank go bij you dala, want dan no be de. Je verstaan? Ala de san dat die you do that today na day you jump on you take a density a durfite jump on na pata podium sanita me kona fosforo a fosforo if na
tweede vrouw of na derde vrouw, mino sabi. Maar samisa wel taki afro se taku voor borochi. Vrouw tewe taku voor borochi. Dem archi bom. Ja, im archi bom bom fasi. Je taku voor tak te a Masarari at Nur Mohammed wan bou borochi dan cholera NDP. Vrouw, isabanga zei de bisa. Iemand vergelijk a kennis sa apadat aba minister voor openbare werken. Nanga dof yo. Isa man vergelijk is er van asandati. Anoman. Inoman doen omdat ino aba capaciteit dat die de contact is met borochi. A borochi die we bari. We nakata pu borsu. Uberiti a borochi kom. Ja, bosho borochi. Wamandis door in yuka ledere serefi be protesteer, want das mano be manyang. Dana brood met brug. Isab dat ete, first vrouw, tweede vrouw, derde vrouw. Isab dat ete, Pede man be protesteer, want alibi no be go. Je verstaan, alibi no be go serefi. Dat te weta over borochi. Dat de padisi. In onanga afjari ding dat de bouw, maar meku archi wan pa. Kies voor vooruitgang en ontwikkeling. Dat wil zeggen je bent wijs. Dat wil zeggen je bent slim. Want als je niet kiest voor ontwikkeling en vooruitgang, maar kiest voor achteruitgang, zodat we weer in een schuld komen van 4 miljard US dollar, dan ben je niet slim, maar dom. Waarom zegt de weduwe dan, if you want leren met broodje, de KNDP. NDP no met no een broodje, NDP met een broodje. Van het geld van André Telting, een stevige, behoorlijke kasreserve bij de Centrale Bank van Suriname, heeft NDP een broodje gemaakt naar een default status in 2020. 4 miljard. Dat is die broodje die gemaakt is. En die burger die de NDP gemaakt heeft, die brengt ons van niks naar nergens. Eigenlijk is dat nergens waar je gaat. Je gaat naar een ravijn, want je hebt geen stuiver, je hebt geen geld om de leraren te betalen. Dat tidena dei, uyere anomitaki, na morosma etaki, omdat asane chenchi, atafra drai, uno dena populesti sifa tafra, udena sifu bouw economia en voornanga afjari is een prestatie, want heel groot tapu etaken. De mai take in koor na een prestatie sa a president disi, sorgu taki, potser na bakatapa, kartafser fu grond tapu, u kan go ala sei. Barawikash. Daarom brada gambo, masra gambo. Bonfuruma e vergiti, brada nga salo biwan. Luku, de sansa masra gambo e legge jas. En vooral na de jongen, ik probeer het in Chimoni te zeggen, vooral a doelgroep sang nomit a periode voor 2000 if mi mag tak. Ja. Mi saptak mi be gwa skoro, da unomang gwa skoro, da matak yung wakang brood met brug eten. Goed. Bonfurus ma vergiti, en if je op internet, dan Google even, die abrok kifu srana meki dat balasni dam, en mo karing, de ma abwan rechtszaak lopende in Holland. Tak na nga chuku de ma be meka broki dati. Masra gambo. Inderdaad. En mi kan vullen. Die aborochi, apai ma fa aborochi muspai. Daarna holde man hol centrale bank uit. Want 12 miljoen sasural ko bedrag over Gilanti nanga money dat you money era na sa bayo kormo nanga you money pede mabe cha ontwikkeling ji nanga you money aborochi dat paya abede wan borgu borochi. Klopt. Isabito. Aborochi is die meki na wan borgu borochi tu magoluka rente. Ja, precies. Bradanga saluku wis fa idraing. Einde van de rit, any broodje, any passie, any kriki, sa in meki pompsluis en meki karkom na you money. En zo de regering doet dat na punt 2, maar na you belasting money. Juist. En bouw alla desanati. En laat niemand u komen zeggen dat na eng en meki of suma en meki. Daar gaat het niet om. Het gaat einde van de rit.
Suma ay pot aroko en o nanga sot integriteit ay pot aroko masragambo. Itakwa. Sosma, mineko timo fo masragambo. Sosma e berikan tak ye mekwan brochi, mada bakawan tu periode ye difaliwera her kondre pote ima financiële situatie, tak libis manoma yang dringi more na kondre, mada ye sorta ki bowan broki, de madan nog a volk paife. Ia bontra regere sa mekwan brochi, nanga ala deseti, nanga ala integriteit, transparantie, maar zorg ervoor dat ik koersen tang dape. Maar hier moet actie wasan lek jong wan. Want ik ga even terugduiken in de geschiedenis. Abeko isi boroji, olanga meki, olanga tekif meki. Ama is na wa yari masragambo. Disi. Ja. Maar atera wandu beko isi. Awan fu mina sa precies masragambo, maar kan de kan gima informatie maar mi suki. Tu yari, okay. Ja. Defiera badara. Dat doef sarom. Sarom, onso unu. Ja, aduf sarom. Da bem godoro to. Ja. Da wan chimboroji bem mekete. Fu belusa verkeer. Ja, klop. Committee Jagannath Monstrati. Ja. Suma be de minister. Apisten dati masragambo, Na telek masara Abrahams be de minister Be dati. de minister. Klop. En de mas kataramoni. En mas kataram. Officiële mas kateren. Dus a ontwek, ama rema ontwikkelen dape. Hey, wakti me kon. Isabo me ogri de manis. Ama rema ontwikkelen dape. Dus ama nak de gruntu man fwe. Wat? De lek dape mi be wan kombra dangasa. Dat vandaag de dag. Vandaag na faya so. De man e bouw dape kaba. Ade. De mij bouw dekba. Mi be de dape ook toe tijdens haar ceremoniële opening. Mishide equipment de mij bidero kokba. Bradangasa. Se man fu de man lek van masragambo taki. Man be serja so bus metisi strati. Ja. De man tro minister in een bepaalde regeerperiode. Dan nog. Ruimte bij de pede man be mus mek broki de mas scatter de money. Dan be mus kon de mas scatter de money masragambo. Bradangasa. Lobby wang. Usap sa umus do. Dadelijk 25 mei. De man is no mag kiesruimte nooit, never. Futiri akondre dis moro. Jere mi otegi wansani. If you mati kor you, i flauw. And if you kori serefi, i dede, dat wantaki je hori seref na spotu, en dat ino kan do. En im sab wansani, sab unjaso etegi, na pure waarheid, ano comedy, ano propaganda, na san sampsa adef shanga yai adef yeranga yesi. En mi abwansan if te you taki. If capacity you, tak makasnechi tifi boroko, I kan pribi want in one olo de tang. Je verstand. Dus usaba sani, en usab over sawe taki. De jong one, usabu sheriff mo, as je wan poko. Ja, zeker. Crisis perigere strana, confes refi, hero mens maye. Matiano long ma akna plek wapa, prokona a opbouw voor strana. Ja, we gaan door met het goed werk. Dat succes wordt geboekt is ons kenmerk. We zijn de VAP, we zijn sterk op pad, kom je met ons mee. We gaan voor een beter zuur. If je ei no be op, dan doe het nu. Nieuwe school, maar lobby en godolo. En er komen nog meer, dus we godoro. We godoro. Doro nangamoro. Nangamoro. We godoro. Doro nangamoro. Nangamoro. Als je niet eens bent met die stabilisering, als je niet eens bent dat we 60% inflatie teruggebracht hebben naar single digit voor de eerste keer, als je niet eens bent dat onze schuldpositie van 165% nu gegaan is
van discriminatie, want wij maken ons tot een betere natie. Let maar op de inflatie, is dat niet een goede prestatie? Wat vind je van de AHP, bouw mogelijkheid niet voor iedereen. Herstel van ons rechtssysteem, elke stem telt nu even mee. Nu zijn onze schulden herschikt, met dank aan de pres, want heeft heel veel geslikt. We zien dat er werk wordt verricht, ondanks de stress en alle gewicht. Zelf sterk, maar samen sterker. Gewoon drukken, want we moeten verder. Stap voor stap naar een beter morgen. De jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Doro, Doro, Nangamoro, Nangamoro, Doro, Doro, Nangamoro, Nangamoro. Dan we go more far. No one ten dance there. En disi, da alla de man de jump at the podium. De mekar den borongen. Wana okasi, de man elong. Isap te play yoga toch. Ja, masaragamba. De kon shoot, Shoot, want in ja. a genoeg yoga play. De kon shoot je kan Ja, drie voor yoga. De kon shoot, maar je mek wel op bari. Zo kan terwijl isap tak yo lasi. Ja. En mi want tega parse bodorok taki. Im sap tak yo lasi, maar je blijft no las voeren. Maar im sap tak yo lasi. Omdat desma icon op, desma wichi, desma sap safe sap. Je verstaan, want no. Sami want tegi no. Onde jong wan in Sernang. Nanga de die abide 30, 40 jaar, 50 jaar. Ik kan. Puriani ni mogo woroko go dusani. De mogelijkheid lai. No. A probleem zou abi insernang na una werkloosheid dan op BJ. Je verstand toch? Maar sawabi smano wan woroko. Isabi toch? De ma wan BJ kapitaal voor woroko. En zo de abi smek motadoro si de tak chonka do lukumi fenwa ye pijaso. Isabi toch? En zo ook toe abede nanga unuser na mandube gwa walang toch? Anga de traperes. Precies. Dat zou be fena dat ube teken voor worko. Zo. Dat jaso ade no ini kondere. Dat no ban na buitenland. Dat de man ebije sete aksisma. If de wan ko worka serna. Jimatori. Dus brana sa lobi wa in Holland hebben we horen een tender of wel een beurs de mij karing. Namelijk allemaal sabino in Suriname, maar ook toe daar ver daarbuiten, dan met dat buitenlanders, Ja. maar ook in deze Nederland. We zien dat de brada nanga safuna in de diaspora. Ja. De maar een beetje lobby ba Thomas Ragambo, de Ja. maar kon liever de bijdrage ook toe naar Suriname. Gwen. Omdat de mij ziet dat de komende periode, namelijk if a regering die staan. Ja, want vergessen dat Ja. ook nog mekiara. Dat de regering die zit tang, dat dadelijk maken verkiezing, de Sane City Gomita Oil and Gas. En boven sma en boven activiteiten ook vinden plaats in alle sectoren, van hotelketen tot transport, tot logistiek, karkon. En daar heb je sma van nodig, Ja. sa abi voor roko, toch? Omdat a productie, a systeem moest bij waka in Suriname. Ja. Waardoor, want dus maar teka initiatief, een organisatie op zichzelf teka initiatief. De man bij doen in Holland, want je zo lobbywerk. Ja. Isabi, en zo je ziet, pedes made, en ook mag lukken en aberdanga sa. Wabop chi ruimte, we lukken sa ni even masragambo. Fasane godape. Gaat u naar Suriname? Wellicht. We zijn aan het overwegen om richting Zuid-Amerika te vertrekken volgend jaar. En Suriname is een optie, absoluut. Anything hebben wij nodig. Omdat wij natuurlijk over 2 jaar verwachten wij die olie naar boven te halen. En tussen nu en 2 jaar moet er heel wat geprofessionaliseerd worden. Het is een mooi land en het is ook in Nederlands, dus het is makkelijker dan waar dan ook. Mijn vrouw komt uit Suriname, dus. In de zorg zijn er natuurlijk mensen nodig, maar ook onderwijs. We hebben letterlijk voor alles. Onze ouders hebben dat toen de tijd gedaan in 1975. Die hebben ook een hele bestaan daar opgegeven en zijn naar het onbekende verhuisd. U gaat diezelfde stap nemen eigenlijk, maar dan de andere kant weer op. Ja,
waarschijnlijk dan. Hè? Dat salaris is nog niet op hetzelfde niveau. Maar de economie in Suriname die is aan het stijgen, die is aan het groeien. Dus we verwachten straks wel dat we wel betere salarissen kunnen bieden. Wordt het een soort Dubai? Het wordt een leukere, groenere Dubai zal het worden, misschien. Dat je ziet dat awani daar. En dat je die jaser nam, je hebt voorkeur. Je lek jongen, ja voorkeur. Maar wasan in om frikiti, im sapta kan ministerie arbeid daar. Dat ben je bijin go. En die demande me arji nyonso, a minister voor onderwijs eleggen. A man dat LBO, a praktijk weinig. De man die mo aan de no tevreden, de man die moro praktijk. Dat want ik na stoom, de man stoomi klaar tegen motor lager beroepsonderwijs. Dat want ik beroepsgericht. Dat want ik tegen motor je las. Je doet bankwerker, je doet plaatwerker, je messer. Competentiegericht onderwijs, de man dat je mas juist. Je verstand. Dat je verstand dat je dan ik abara. Dus atan yo tanja so a foto of wanika of pede. Ineshi want to man. Dat je actie maar pede man is de na strafu de of na pe of de city sane. Roko de boy roko. De man da work, de man da west. Ja. De man da west of vakonder, de man da offshore, terwana onshore. Anatorobi. Maar ida in je worko, je comfort die kapoipchi also. Want met charu in herinnering takuba want tembaka die den aparse bedrog beskatera konder da fini chan beteki te ba want takube dry ibe kabai otanga 7% rente also ibe kabai nanga 7% rente ja dus ten dat die en no asan dat bi plus les in be de tu ibe ko to esa dat wap no baka ade baka wap money no a happy Dano gide sma nanga 7% lente. De bangi ap no money baka yuka opo yu rekening baka ika buy dala baka. No va fonds de dape gide order gide landbouwers. Je hebt ook toe fonds na va bangi ne baka masragambo. Sa lejana kopenama straat. Ontwikkelingsbank. Isa bito. Dus de sane city branga sa. Maar meer nog door uw inzet, door uw geduld asan lukt. Dat ook die regering aan ruimte naar een mandaat masraga. We moeten ook eerlijk zeggen aan de mensen. Dat ook die regering aan ruimte naar een mandaat voor tiri akondre naar een litifasi. Natuurlijk bepaalde chisa niet vinden plaats. Maar dan nog. No make man kon koryu. Dat de man kleuren fout. Wansa jong sabi. Dat langer dan 1,5 jaar a koers nog stabiel. Hij is puur op basis van vraag en aanbod. En if we can go in even, dat if we jere sa amasara taka fesi na begin van programma, taki uno make no one small concoru moro. Want die no kan play de 4-0 la fesi. De G atige standaard kans voor kokota play 4-4 dat 10 minuten def play ete. Ino kan do asan. Nee. Asan dat misabi psa one lazy na geschiedenis Robin Hood tegen Sonny Boys. Dat misabi. Maar tidena de egom you ontwikkelen, you economie afi kondre, you kona fesi, you ching di abi, dim sorgu fa kon biji, en fa kon yang fa kon dringi fa kon bou, en na date biji wan famiri, anote you wan feni wan tala de man dit na pe bari, tak ya disi dati, de man sukuf deng, de man e praxer de chief ontwikkel de chief, sorgu tak de chika abi, fu bija famiri. De man na ego west, uno archi den. Dat na wiswasani, de man na te taki. Je verstaan. Want we speak o de jere den. Opo wanko son discussanga de no man, de kosi. Je verstaan. En dat na tori. Sawa fano na ko son tiri de nere. Vooral de jong wan de waka. Wan mi dastarati me shisani. Usabu serefi. En if you no man gwa oil and gas, anga de san dat ik kan die vindt in naba niveau i bijik ba of disi maar ik kan doen sani want ja die tan je wanya wan piskasi maar if i prang op chi gruntu i prang op chi sani trushi anu ga grom prang sani maak je economisch weerbaar benut elke vierkante meter op je perceel
dan amoni di vrij, die ook on vrij in a sansam tegen de kabayon piscasi gewoon den afta kasi moeilijk voor vinden. Met ako grantani, ja, mina masargambo, degnati. Barasa lobiwang, like fa usabi udor na einde van programma, maar meer nog, alasranama. Me te uno, ujaso uit. Zorg ervoor dat in de bonk no aan doet in de straat. Kuhorsra na kring, dat belangrijk. Maar meer nog dat de toeristen ko in kondre jaso. Ay vieren trots. Dat de gwe terug, dat de makatak is een land pemiwang go terug, omdat a kondre kring was ragambo. En like fa usabi baranga sa, mine waf de kandidaat namens sa partij, tap nummer 24. Efi vindt dat, wikash mag go doa bigiroko in een parlement gi afvallen, dan sta ik op nummer 24 was ragambo. Asasande. En ik kijk er naar uit, naar uw ondersteuning. We baru wa grantani. Shwidi. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man.